Jongen naar Bente Vlas. Zij voorbij die tretje, meter. Jochen Santen van Sigrid Bokma. Nou Bente, dan weet ik het nog net. Dat zou ik wel vaker zijn, het is moeilijk in te scopen. Ik denk dat het correct Vark Stellingwerf dit hierbij nog reed. Ze komt maar het van wel. Je zei al weer een antwoord Jan op die 408 van Klaskenauta. Ja, makkelijk. En Gietje inderdaad, dus ik weer richting de 4 en heel. Jan Terenauta, nou, 16 meter 84. Nee, maar net om dat trapje nog binnen te komen. Zullen we Freek Kramer. Die sprong is nou stipbeter als die sprong klaar en komt nou weer heel goed uit. Ja, prima hier. Ja, mooi. Een sprong hier voor Freek Kramer. Maak een keuze voor de uitsprong. Hier misschien nog een iets grimslag bij Gil. Dat wint de thema. Die zoekt naar Rutger Piesma. En die giet je nog even wat van. Die giet je nog wat van. Hij giet wat uit de richting. Oeh, maar oei, wat een ooit. Ja. Hij giet wat uit de richting. Zet er de uitsprong wat te gauw in. Maar ja, dat is altijd makkelijk zo in je vanuit de bus. Maar komt hier wel een heel eind? Ja, we wachten. Want de bereid zijn er voorbij dat Duitse is. En naar de bronsme dan, ja, zit nou beter in de stok. Inderdaad, komt er nou tot een mooie 19 meter notering. En Bente Vlas, ze komt tot tretje met Kiesbrand. Galema zit goed in de stok, zit echt heel goed in de stok. Ja, komt Bob in die top. Ja. Die liet je toch even natuurlijk een visitekaartje luiden hier aan. Zo van, de keer rekken houden worden. Mooi Isbrand Galema. Dan zullen we dus richting Isbrand Galema gaan mutten. Dan zullen we richting Isbrand Galema mutten. En dat zit er goed uit voor Davis op. Ja, maar prima hier is zijn allereerste sprong. Giet hij hier, nou, dik voet nog dik. Maar ja, toch een aardige voorbij die 1964. En die Davis Hopma hier gewoon een 20 meter del zet.